zegt er niets meer. Ik ga wel weg, als je dat wilt, zeg maar niets meer. Laat me maar gaan, wees nu maar stil. Want dit is de laatste keer. Ik weet, jij kijkt nu op me neer. Maar als het straks dan beter gaat, hoop ik dat je voor me staat. Ach, zeg maar niets meer. Ik ga wel weg, dan ben je vrij. Zeg maar niets meer. Jij was al maanden niet van mij. Maar dit is de laatste keer. Ik weet, jij kijkt nu op me neer. Maar straks, als het beter gaat, hoop ik dat je voor me staat. En dan zie ik je alleen weer staan en zeg dat je beter kunt gaan. Je zei, ik blijf je trouw. Ik heb nooit geloofd in jou. Oh, dit is de laatste keer. Ik weet, jij kijkt op me neer. Maar als het zachtjes beter gaat, hoop ik dat je voor me staat. Jason Bouwman! Kijk eens, de hele boel gaat uit zijn dak. De zaal ontploft. Twee. Ja, Jason, je hebt weer zo'n prachtige optreden neergezet. En wat ik zo mooi vind, is jij zingt alles met zo'n gemak. Voor jou is alles een eitje. En je doet het zo mooi en met zoveel emotie, zoveel passie. Ik ben echt doodziek van dat je bij het andere team zit. Zeker weten. Ja, mooi. Die man die daar achterin staat, die stond in één keer een heel groot spandoek, rolt hij uit. Is dat je vader? Ja, dat is mijn vader. Echt waar? Je bent wel gaaf. Gerard, vertel. Dus wat heb je van je vader, Jason? Want papa lust een carabinaatje ook wel, zeg ik, hè? Oh. Luister, Jason, we blijven bij de show. Je hebt me weer weggeblazen. Ongekend, want op een gegeven moment je begint met zulke lage noten. Dan denk je, oh jongens, er zijn twee regels, maar die moeten goed. En die zing je dan heel prachtig en dan komt hij. En dan gaat het steeds voor dat liedje wordt uitgebouwd. Je pakt die noot, je kan nog veel hoger. Want ik zie dat je nog over hebt op het eind. Nou ja, wat ik net ook al heb gezegd net bij Samantha. Als jij ook niet in de finale komt, dan weet ik het niet. Ik weet niet of er een hele apenkooi uit moet komen. Maar een dikke, vette, staande ovatie voor jou. Al die mooie verhalen over vliegende apen. Ja. Haken ons het schelen. Zo'n Ark van Noach die er straks voorbij komt zetten. Nou, dat hoop ik niet, dan kan ik niet meer zitten. Jason Bouwman, dames en heren. Dat? Jij was zo zenuwachtig vandaag. Ja, heel erg, Mark. Oh, wat ging niet goed. Echt geweldig. Dit was zo lekker. Dit was echt fantastisch. Gewoon. Maar waar haal jij dat dan vandaan? Want op een gegeven moment zijn dus ineens als klokslagbeheerder of donderslagbeheerder zijn dan die zenuwen weg. Waar stop je die? Ja, ik heb geen idee. Die vallen gewoon van me af. Dat is echt zo. Ik heb twee regels gezongen. En voep, weg is het. En zal ik die zenuw weer een beetje terugbrengen? Ja, kom maar op. Ja, durf het aan, want lieve Jason. En allemaal, jullie hebben nu alle vier gezongen. Degene die nu het hoogste gemiddelde cijfer heeft, is onze eerste bloed, zweet en tranen finalist. Wie heeft het hoogste cijfer? Wie is de eerste finalist van bloed, zweet en tranen? Voor de bevestiging nog even kijken naar het scorebord, want ik zie nog een beetje vragende oogjes bij. Lieve Jason, van harte gefeliciteerd. Jij bent de eerste finalist van Bloed, Zweet en Tranen. Dankjewel.